Let's go. Ready? Lol, ik heb 2 kap bakken koesjes Fuel, gekocht. klaar? Ja. Volk Zeg, wie vraagt er? Is Speedo's Boxje. hier? Yeah, speed. Oh shit. No, he's in. No, I don't think. Shit. Lobby or not? No. Lobby. The RT5 will tank, not lobby. Alright, okay. Yeah, now somebody is in lobby or not. Challenge, Ja. challenge now. Oh, kom op. Fast. Challenge, verder. challenge. Jesus Christ. Fucking lobby. Challenge. Yeah, I didn't lobby. Oh wow. I don't. 5 man. Wait, I don't even know what happened. I think I I'm actually. standing yeah, still. What the fuck? I actually survived. And then I lobbied. That was so weird. What Hé the Moré, fuck? ik zie jullie staan. Ja, ik sta stil. Maak een push, maak een That was push. properly glitched. What the That fuck? is properly. Wacht, ik wil dat zien, ik wil dat zien, ik wil dat zien. Maak een push. Whoa, I've got 500 LP. What the fuck? What the Oh, ik fuck? kan push. We blijven staan. Oh, gewoon lobby. That is well weird. Oh, I can Taylor, look. Lol, I lobby it. Hij is stil hier. Kan ik lopen? What Ik the heb- fuck? Moré, wacht, probeer me te Oh. followen. Probeer me te followen. Ik kan niet Probeer me weg. te fo- Ik ben net gelobbyd. Hey, train hem. Nou, is dat Kijk mijn hoe dit LP? kan. Nee, lobby. Ja, we kunnen trainen kunnen wel. Je kunt gewoon tillen doen. Ja, ik kan hier niet weg. Was je al aan het streamen, Jacob? Ja, kom wel doen. Ik zie het op screen. Op, blijf daar staan, man, dat is geweldig. Ik blijf staan. Challenge dadelijk. Ja, laten we dat doen. Wacht. Ben met jullie? Ja, met jullie wel niet. Zodat je genoeg HP in hebt. Cool. Ja. Kijk of je dat kan. Too big to That's fit so in funny. here. Dus. Ja. Dat is echt prachtig. Go down there. Ook komen ze met 5 man aan het challengen. Hoeveel AP moet ik hebben? 10. Gaan we challengen of niet? Oké. Dat is eigenlijk al waste. Dat is eigenlijk al waste eigenlijk. Ah. Teleport gewoon en komt. Nee jongen, we blijven staan. Challenge zit voor de grap. Even kijken of we zo'n ding hebben. Iemand? Nee, wacht, zometeen pas. Nee, de challenge is. Gewoon op no drukken. Oké, Klik no. klik no. Click on no. Oh no. Dit is challenge. Challenge. Nee, ik zie niks. Jij wel? Nee, echt zoiets. Where the hell did he go? Yeah, you love it. You should have clicked on no. Lobby. I didn't even get a message. Let go, follow door. Okay, I'm lobbying just in case. Oh, ik zie je niet meer. I didn't even jawel. get a message then. Ah, dat heb ik veel. So you two in the middle there, if you lobbied, you'd spawn back out here, 'cause that's what I did. No, I lobbied. Where was Speedos again? What the fuck? Now he's saying be back. Okay. Speedo!